Ja, inderdaad. Ik vond het echt een gele dag vandaag. Dus vandaar die gele pet. Ik heb natuurlijk een groen pak aan, omdat het natuurlijk het pak is van Klepper de Klep. Dames en heren, we gaan met z'n allen klepperen dit jaar. Dus vandaar is dit mijn outfit voor vandaag. Oh, dat weet ik eigenlijk niet. Heel veel inderdaad. Heel veel verschillende outfits. Maar het is natuurlijk wel leuk om een beetje te wisselen af en toe. Hè? Vandaar elke keer een andere kleur pet of een andere kleur jas. Ik bewaar inderdaad alles, ja. Ik vind het ook leuk om, als ik dan mijn rekken zie, dan denk ik van, jee, ja, dat heb ik nog aangehad en dat heb ik aangehad. Ja, dat vind ik heel leuk. Ik maak het ook al veelal zelf, hè. Dus vandaar dat het best wel uniek is steeds. Inderdaad, je maakt echt van alles mee, inderdaad. Als mensen op de grond gaan roeien en de grond is echt ontzettend vuil van bier en troep. En ja, mensen gaan er gewoon lekker zitten en het is gewoon, ja, het is zalig om te zien dat je lekker kunt rouwen en douwen met carnaval. Mag en kan alles natuurlijk, hè. Het leukste wat ik meegemaakt, waar ik zelf op het podium tijdens het optreden verschrikkelijk heb om moeten lachen, is dat er een glas bier, ja, het mag eigenlijk natuurlijk niet, maar dat werd in de lucht gegooid en dat werd precies bij een dame in haar schoot geworpen. Dus die was hier helemaal nat. En toen moest ik natuurlijk vreselijk lachen, omdat ze duikte ineens ineen. En de jongens hadden dat natuurlijk ook gezien, dus ze lagen eigenlijk met z'n allen in een deuk. En als je dat voor je ziet gebeuren, ja, dan kan je niet anders als inderdaad ook eventjes helemaal in een deuk liggen natuurlijk. Dat is eigenlijk wel het leukste. Oh, we gaan de Polonaise lopen overal. We gaan overal de Polonaise. Dat gaan we doen, afgesproken.